voor het eerst deze week in Westendorf. En, ja, nog nooit geweest, maar het is fantastisch om hier te zijn. Zoals net heb ik een videoclip opgenomen en lekker in de zon. Alleen geen sneeuw. Maar ja, dat heb ik net een paar keer gezegd. Super gezellig. Vanaf 's middags ga je eigenlijk al met z'n allen uit. En vooral de artiesten onder elkaar vind ik heel erg leuk. Normaal kom je ze alleen tegen, ergens zeg je alleen hallo en hoe is het. Maar nu ga je echt met z'n uit en zo en je leert ze beter kennen. En ja, dat vind ik wel heel erg leuk. Ja, zoals ik ga nu heel veel met Nick Nielsen ga ik op pad. Ja, dan ga je met hem uit en ja, dat is wel heel erg leuk natuurlijk. Normaal kondigt hij alleen maar aan bij Hart voor Muziek en verder spreek je ze nooit. En nu ja, echt een soort vriendschap ontstaat er. En dat is wel heel leuk. Ik heb net gezongen hier, dat heet Alleen maar jou. En die komt in half april komt die uit. En ja, het wordt denk ik wel een heel goed liedje. Het is voor het eerst weer heel wat anders en een beetje een stoere nummer is het. Het vorige was natuurlijk een rustig liedje, ik geloof nog steeds in jou, maar ik heb hier wel heel veel vertrouwen in dit liedje. Nee, dit is wel echt wat stoerder, een beetje ja, de kant van Jeroen van der Boom misschien wel zelfs op. En het vorige was echt een ballad en een beetje rustig allemaal. Maar het blijft toch wel een beetje popmuziek, maar wel een hele andere kant. Ja, ik heb sinds kort een nieuwe site, en, ja, www.henkdissel.nl. En ja, ze kunnen me steeds volgen op Twitter en op Hives. En ja, ik veel optreden doe, dus ze kunnen een keer langskomen.